Binnenland 1 was een fictieve actualiteitenrubriek bij de VPRO op Radio 1. En nu is er een boek met de beste teksten van dit absurde radiohoorspel en een cd met hoogtepunten. De schrijvers Ronald Snijders en Fedor van Eldijk presenteren het boek toepasselijk met een live hoorspelaflevering van Binnenland 1. Binnenland 1, het radiomagazine met nieuwsfictie vanuit de binnenwereld. Buiten gebeurt het. Binnen zit Ronald Snijders. Een beetje een andere uitzending dan u van ons gewend bent, want er wordt al eens gezegd dat gaat de boeken in, maar deze komt geheel uit het boek. Het nieuwe boek dat vanavond wordt gepresenteerd in de Smet in Amsterdam. We schakelen zo live over naar die Smet. Binnenland 1. Het ene oor in, het andere oor uit. Ja, dus het probleem van de woningnood is vooral een mix van onwil en luiigheid. Kan ik het zo formuleren? Nou, ik heb het nu niet over de woningnood. Ik heb het voornamelijk over mijn eigen onwil. Het is vooral een instelling. En ja, daar red je niet mee, hè? Enfin, dat weet u zelf ook wel. Ja. Met een beetje betere instelling was u zelf bij de televisie gezeten. Ja. Maar om op uw vraag terug te komen, we hebben het hier wel over een historische krapte in de woningmarkt. Mm. Ja. En over iemand die daar met een beetje goede wil wel een einde zou kunnen maken. Maar geen goede wil? Nee, niet eens een beetje goede wil. En vandaar dat we dinsdag aan de bel hebben getrokken, want zo kan het echt niet langer. Maar u werkt voor de gezamenlijke woningcorporaties. Wordt u niet aangesproken op de resultaten? Jazeker, in functioneringsgesprekken. En ik heb al een officiële waarschuwing gehad. Maar ja, dat verandert natuurlijk niks aan mijn onwil, hè? En het zou natuurlijk ook niet realistisch zijn van mijn achterban, want ik ben vanaf het begin heel duidelijk geweest. En ik heb de boel echt altijd lopen tegenwerken en mijn kont tegen de kribben gegooid. Ja, maar goed, het staat allemaal in het perscommuniqué. Dat wij nog niet hebben ontvangen, overigens. Nee, dat heb ik ook niet opgestuurd. Het ligt gewoon in mijn bureau. Wat vindt de koningin van bepaalde onderwerpen? Royalty Watcher Nono Vermeulen, die is hier in de studio, welkom. Eigenlijk horen we nooit de mening van de koningin, maar jij hebt contacten aan het hof en kan wellicht goed inschatten wat de koningin van bepaalde onderwerpen vindt. Ja. Ik kan het proberen. Dat blijft natte vingerwerk natuurlijk. De koningin wordt geacht zich op de vlakte te houden. Maar ik denk dat geen Nederlander eraan twijfelt dat Beatrix over tal van onderwerpen een mening zal hebben. Goed, enkele onderwerpen. Het ontslagrecht? Nou, de majesteit vindt dat er bij de wet iets geregeld moet zijn. Wat dat is, dat laat ze dan graag over aan de maatschappelijke discussie. Maar ik denk dat ze heel sterk het gevoel heeft dat het ontslagrecht per wet geregeld moet worden. Schiphol? Als ik de majesteit zo'n beetje inschat, ja, ze reist natuurlijk veel, dan denk ik dat zij Schiphol een luchthaven vindt. Ik denk zelfs wel een grote luchthaven of een mainport. Mensen met een genuanceerde mening moeten dood. Dat zegt 78% van de Nederlanders volgens een enquête die werd gehouden in opdracht van de Telegraaf. Op de vraag of er een uitzondering gemaakt moet worden voor mensen die beroepshalve alle voor's en tegens bij een bepaalde beslissing moeten afwegen, antwoordde 62% met nee. De betrouwbaarheid van het onderzoek wordt door critici in twijfel getrokken, omdat tevens bleek dat 65% vond dat iedereen dood kan vallen. Binnenland 1 plaatst achtergronden bij het nieuws en plaatst voorgronden op de achtergrond. Het is een nieuw taboe, maar steeds meer mensen hebben er last van. Simone de Leeuw schreef er een boek over. Ik draai door, verschijnt volgende week. Het is het openhartige relaas van een jonge vrouw die steeds meer begint te lijken op Matthijs van Nieuwkerk. De bekende talkshowhost van Nederland 3. Simone, welkom. Hi. Wanneer ontdekte je dat je last had van wat jij dan noemt het Matthijs van Nieuwkerk-syndroom? Er moet een moment zijn geweest. Een jaar of twee geleden ongeveer. Even kort in drie zinnen, wat gebeurde er? In het begin had ik allemaal niet zo door. Ja, ik stelde heel veel vragen en ik begon een beetje over tafel te hellen als ik met mensen sprak. En vroeger had ik altijd het gevoel dat we met vrienden gezellig samen aan het praten waren. Maar de laatste tijd merk ik gewoon dat ik de gesprekken aan het leiden ben. En dat ik ze ook nooit langer dan 4 minuten 30 laat duren. En ik maak ook heel veel gebruik van wat standaardvragen, zoals geef nou eens een goed voorbeeld, leg mij eens uit wat u daarin zo fascineert. U bent herenmeester, dat soort teksten. Nou, dat klinkt inderdaad heel erg als Matthijs van Nieuwkerk. Ja, maar zo ben ik helemaal niet. Bij mij aangeschoven is Youssef Ben Hadi. Youssef Ben Ali Amjot. Ja,
Jozef, jouw hobby is geen varkensvlees eten? Nou ja, mijn hobby, dat is mijn geloof. Oh, in je vrije tijd eet jij gewoon varkensvlees? Nee, ik eet varkensvlees in mijn vrije tijd. Nou, dan is het toch een hobby? Nee, mijn hobby is aan voetballen en stripboeken verzamelen. Maar het een sluit het ander niet uit. Dat is waar. Ja, als ik aan het voetballen ben, eet ik op dat moment geen varkensvlees. Dus jij combineert je hobby's? Zo zie ik dat niet, maar zo zie je dat kennelijk wel. Ja, zo zie ik dat. Nou ja, jouw probleem toch? Jozef, hoe komt het dat het moslims altijd zo prikbaar zijn als het over hun hobby's gaat? Nee, helemaal niet. Maar jij hebt de hele tijd over geen varkensvlees eten, terwijl mijn hobby geen varkensvlees eten is. Ja, dat zeg ik. Maar dat is niet mijn hobby. Het is je werk? Nee, ik ben hypotheekadviseur. En dan eet je ook geen varkensvlees? Natuurlijk eet ik dan ook geen varkensvlees. Dus je hebt van je hobby je beroep gemaakt? Nee, voilà, muziek. Nou, ik hou op met dit gesprek, dit leidt helemaal nergens toe. Binnenland 1, luister nou eens een keer. Sonja Barend zal vernoemd worden naar een pas ontdekte ster. De oud-presentatrice en tovenares zal vanaf mei volgend jaar door het leven gaan als Orion 108B. Er worden cursussen gegeven die alleen plaatsvinden in ruimtes met een glazen koepelplafond waarop het regent. Als het niet regent op een glazen plafond, hoe leuk de sfeer verder ook is, dan blazen we de cursussen af. Soms geven we dan 2 jaar lang geen cursus, omdat we het niet kunnen verkroppen dat het niet regent op een glazen koepelplafond. En vraag me niet waarom hoor, ik heb geen idee. Waarom? Omdat we daarmee een signaal afgeven. Er wordt heel vaak gezegd, ik kan niet schilderen, want het regent en ik heb mijn saxofoon niet bij me. Je moet juist schilderen als het gaat regenen en zonder saxofoon. Ook dat is preventief. Ik kan me daar zo kwaad over maken, mensen uit de Randstad met name. Maar ook in Rusland hebben wat dat betreft een heel vertekend beeld van waar ik mee bezig ben. Zo ontzettend naïef, zo heel erg van, kijk mij eens even kritiek hebben op jou. Omdat ik toevallig uit Sliedrecht kom. Ja, heet van de naald. We horen het hier net, we lezen het op internet. De NS stopt met het vervoeren van reizigers. Aan de telefoon, president-directeur Egon Steenwijk van de NS. Goedemorgen. Goedemiddag. Ja, u zit natuurlijk in Utrecht. U stopt met het reizigersvervoer? Klopt. Wij zijn er klaar mee. Ja, wij snappen er niks van. Het nieuws is hier echt ingeslagen als een bom. Ja. Ja, legt u eens uit, wat is het verhaal? Ja. Nee. Zonder gekheid. Kijk, wij spelen natuurlijk al langer met de gedachte om maar voor eens en voor altijd een streep onder het hele gedoe te zetten. Maar uw verbazing verbaast mij dan weer. U moet dit toch met z'n allen al een tijdje hebben zien aankomen. Nou, ik zou zeggen dat we de afgelopen 10, 15 jaar toch al aardig wat signalen hebben gegeven dat wij er geen zin meer in hebben. Geen zin? Ja. Nou ja, wij vervoeren al zo'n 70 jaar reizigers van station A naar B. En dan zou je denken dat zo langzamerhand iedereen wel op de plaats van bestemming zou zijn. Binnenland 1, het radioprogramma voor luisteraars en door programmamakers. Ja, en ik zei het al eerder in deze uitzending, we schakelen over naar live, moet ik zeggen, naar De Smet in Amsterdam. Daar is Fedor van Eldijk met een boek, maar hij weet er waarschijnlijk iets meer van. In ons geval moesten we... iets bedenken, iemand bedenken aan wie we dat boek willen geven. Nou, wij maken nieuws. We zitten in een klein kamertje nieuws te verzinnen. Dat kwam op de radio, daar waren we erg blij mee. We hebben ontzettend veel lol gehad aan het maken van het programma. Maar ja, dan hoor je toch iedere keer dat er één nieuwsprogramma is wat betrouwbaarder wordt gevonden door kijkers en luisteraars dan alle andere programma's. En dat is het NOS-journaal. Wij hebben daarom ook maar bedacht dat het eerste exemplaar moet naar de baas van het NOS-journaal. En dat is Hans Leroes hier naast me. Hans, mag ik jou het eerste exemplaar overhandigen? Alleen als je zeker weet dat dit het eerste exemplaar is. Hè? Want daar is wat twijfel over, begrijp ik. Ik denk dat we het op basis van de afspraak moeten doen dat dit het eerste is. Dit is benoemd als het eerste. Ja.